Oezbekistan klinkt misschien voor sommigen nog erg onbekend in de oren. Nochtans is het een zeer interessant land en een fascinerende republiek in het diepe centrum van Centraal-Azië. Het is ook bijna het enige land waarvan de buurlanden ook niet aan de zee grenzen, een zogenaamd double landlocked land. Je kan zelf raden welk klein mini-staatje in Europa ook hieraan voldoet. Oezbekistan vormde het voormalige hart van de zijderoute, de legendarische handelsroutes tussen Xi'an in China en het oude Rome. Het huidige Oezbekistan vormde de centrale plaats op deze route, volledig omgeven door de andere zogenaamde stamlanden. Als gevolg van zijn geografische ligging tussen de twee grote rivieren die uitmonden in het Aralmeer, zijn rijke geschiedenis van invallen door allerlei volken, de historische overheersing door onder andere de Mongolen en de zijderoute, bezit Oezbekistan een pracht aan Oosterse architectuur, zoals schitterende minaretten, moskeeën, mausoleums, paleizen en medrasses, gedecoreerd met turquoise, mozaïeken en levendige bazaars. Dit alles komt tot leven in steden zoals Kiva, Bukhara en Samarkand. Alexander de Grote veroverde in 328 voor Christus vanuit het huidige Iran Centraal-Azië. Dit Macedonische Rijk was enorm groot. De Arabieren zullen vanaf de 7e eeuw het gebied gaan overheersen en de islam geleidelijk als godsdienst gaan introduceren. Vanaf de 9e eeuw begonnen Turken het gebied te overheersen, maar toch bleven er nog vele stammen bestaan in dit gebied. Vanaf 1219 namen Mongoolse legers onder leiding van Genghis Khan op enkele jaren tijd het hele gebied over, nog wel gesteund door de Turken. Vele steden werden verwoest en dit alles leidde tot heel veel bloedvergieten. Na de dood van Genghis Khan in 1227 werd het rijk verdeeld en dit leidde uiteindelijk tot onenigheid tussen de verschillende erfgenamen. Uit die onderlinge ruzies kwam rond 1380 een dominante leider naar voren, namelijk Timur Lenk, die ook wel Tamerlijn of Amir Timur werd genoemd. Hij slaagde er vanaf 1380 snel in om een heel groot gebied te veroveren. Hij veroverde het westelijk deel van Centraal-Azië en Iran en hij viel zelfs het huidige Rusland binnen, voordat hij in 1405 na een invasie in China het leven verloor. De heerschappij van Timur Lenk betekende ook een laatste bloeiperiode van Transoxanië, het huidige Oezbekistan. In zijn geboorteplaats, Shahrisabz, kunnen we nog getuige zijn van zijn grote bouwwerken en zijn enorm standbeeld waar hij als volksheld nog steeds wordt vereerd. Zijn kleinzoon, Ulugbek, was een belangrijk astronoom en in Samarkand kunnen we nog het imposante Ulugbek Observatorium bewonderen. Het 63 meter lange sextant werd gebouwd in de jaren 1420 door de Timoriet astronoom Ulugbek en wordt het door wetenschappers beschouwd als een van de beste observatoria in de islamitische wereld. Dit observatorium werd vernietigd echter in 1449 en terug herontdekt in 1908. Geniet nu even verder van de prachtige bouwwerken in de voornaamste steden van Oezbekistan. De hoofdstad Tashkent werd in 1966 voor een groot gedeelte verwoest door een hevige aardbeving en terug opgebouwd onder Russische invloed. Een groot monument herinnert aan deze gebeurtenis en de Russische invloed zien we nog onder andere in de mooie metro of het grootste Hotel Oezbekistan in Sovjet-architectuur. We reizen met het vliegtuig verder naar Kiva. Het ommuurde historische centrum van Kiva, Ichan Kala genaamd, werd in 1990 door UNESCO als eerste locatie in Oezbekistan tot werelderfgoed verklaard. In 1220
veroverde Genghis Khan de stad en in 1388 deed Timur Lenk precies hetzelfde. We bezoeken er diverse moskeeën, minaretten, madrasas en mausoleums. Met de bus of trein gaan we Bukhara bezoeken. De 2500 jaar oude stad Bukhara was net als Samarkand een van de belangrijkste steden van Centraal-Azië en een belangrijke schakel voor de zijderoute. Een van de hoogtepunten van de oude stad is de Kalyan Minaret. Toen de stad door de Mongolen werd verwoest, zou het Genghis Khan zelf zijn geweest die zo onder de indruk was van de pracht van die toren dat hij opdracht gaf dat deze gespaard moest blijven. De stad Bukhara bulkt van de monumenten en ik geef er hier enkele voorbeelden van. Met de bus of trein rijden we naar Samarkand. De stad werd meer dan 2750 jaar geleden door de Perzen gesticht en is daarmee een van de oudste nog bewoonde steden ter wereld. De lange geschiedenis telt tal van tumultueuze monumenten. Zo veroverde Alexander de Grote de stad in 329 voor Christus, kwamen in de 13e eeuw de Mongolen langs Denderen en maakte de beruchte Timur Lenk Samarkand tot de hoofdstad van een van de grootste rijken aller tijden. En al die eeuwen was de stad een van de belangrijkste steden aan de zijderoute. Het Registan vormt het hart van de stad. Aan dit plein liggen drie prachtige madrassen of koranscholen met mooi versierde groenblauwe koepels die glinsteren in de zon. Het Aralmeer, dat gedeeltelijk in Oezbekistan ligt, is vanaf de jaren 60 aanzienlijk kleiner geworden. De uitroging van het meer wordt beschouwd als een van de grootste milieurampen van onze tijd. Het zoetwatermeer, dat het Aralmeer aan het begin van de 20e eeuw nog was, is inmiddels voor de helft veranderd in een zoutwoestijn en voor de helft in een aantal zoutwatermeren. Voornaamste oorzaak is de irrigatie te behoeven van de katoenteelt die veel water aan de aanvoerende rivieren heeft onttrokken. Na verloop van tijd kwam het huidige Oezbekistan bij de Sovjet-Unie en na het uiteenvallen daarvan werd Oezbekistan in 1991 onafhankelijk en werd Karimov de eerste president. Zijn regering bood weinig ruimte voor oppositie, door inperking van de godsdienstvrijheid, de mensenrechten en de democratie. Karimov overleed in september 2016 en werd opgevolgd door de huidige president Mirziyoyev. Oezbekistan is echt wel de moeite waard, omwille van zijn historische verleden, zijn prachtige gebouwen en de kleurrijke, vriendelijke mensen.